Oh, ben ik weer pakt. Ik weer correct ontsnapt. Ze maakt je machine. Ik weer hier terug zo'n mooi gotje kroeg. Hier, hè? Hier wie ik ontsnapt. En dan ben ik weer van. Oh, Ildo had met hem dicht. Ik maak weer in de cel. Daar ging we. Oh, best ik weer in mijn cel. Waarom ben ik eigenlijk oppakt? Wat had ik eigenlijk doen? Oh, ik had de bank opvallen, ja. Ja, je net matten dus. Ik had er wel heel veel spiet van. Maar ik er dan ik weer uit? Simpjes? Hier zag je voor de zekerheid blauwen. Nog hier dacht je voor de zekerheid. Oké, nog hierna. Dan heb ik ook even een koesje doen en dan maak ik er dan uit? Ja. Oké. Struisvogels, nee, dat wil ik net zeggen, hè? Harenbarren, ja, struisvogels, hè? We zullen even boek met de beestjes. Oh, nee toch. Zo, kijk die in de Oeh, zit. harenbarren. Zo, kijk die zit. Ja, nou.